Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Delegaties van de parlementen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten hebben gisteren in Nederland gesproken over de situatie in Venezuela. Dat deden ze met leden van de Tweede Kamercommissie voor Koninkrijksrelaties. De vergadering vond achter gesloten deuren plaats. Volgens de Curaçaose statenvoorzitter William Millison weten ze in Nederland niet precies wat voor problemen Curaçao allemaal heeft gekregen door de crisis in Venezuela. Niet alleen het wegvallen van de olie voor de raffinaderij, maar ook de daling van de handel en toerisme uit Venezuela en het feit dat er veel goedkope Venezolaanse arbeidskrachten zich aanmelden op de arbeidsmarkt, terwijl Curaçao al een hoge werkloosheid kent. De 37-jarige Rutger Hazenbos is gisteren veroordeeld tot 2 jaar gevangenisstraf. Hij is volgens de rechter schuldig aan het veroorzaken van een verkeersongeluk op 6 augustus vorig jaar in Fontijn. Hij reed met een SUV op de verkeerde weghelft tegen een aankomende personenwagen aan. De chauffeur van de tegemoetkomende auto was een toerist die als gevolg van de klap overleed. Zijn vrouw zat naast hem in de auto en raakte zwaar gewond. De Nederlandse chauffeur bleek te veel te hebben gedronken. Tegen hem was ook 2 jaar geëist. Robisch Lottery is niet in hoger beroep gegaan tegen de uitspraak van de rechter vorige maand. Die bepaalde dat de MCB mag stoppen met de rekeningen van Robisch Lottery en aanverwante bedrijven. Dit zou tot gevolg kunnen hebben dat Robisch Lottery moet stoppen en bijna 200 mensen hun baan verliezen. Maar zover is het nog niet, zegt advocaat Bertie Braam. Hij zegt dat er nog verschillende scenario's worden bekeken en hij wil niet vooruitlopen op de uitkomst daarvan. Vakbondsleider Errol Kova maakt zich zorgen over de arbeidssituatie op Curaçao. Werk begint weer schaars te worden, aldus Kova, en als gevolg daarvan neemt arbeidsmisbruik toe. Ook de werkeloosheid stijgt met alle sociale gevolgen. Niet alleen verliest iemand zijn baan, dit heeft ook gevolgen op sociaal terrein en op de gezondheid van mensen. Kova riep alle betrokkenen op te werken aan een beter arbeidsklimaat op Curaçao. Gisteren op de Stakamahatcheweg vond er het ongeluk plaats tussen een man op een crossmotor en een auto. De man op de crossmotor brak daarbij zijn hand en raakte ook 2 vingers kwijt. De politie onderzoekt de oorzaak van het ongeluk. Het is bijna tijd voor de Marcha di CU 2019 en in het kader daarvan vond er gisteren bij Rifford Village een presentatie plaats van de vele kostuums die de groepen gaan dragen. Het zag er prachtig uit. In totaal gaan 35 groepen meedoen bij deze Marcha di CU en die vindt plaats op 22 april en begint om 10:30 's ochtends ter hoogte van Radio Direct aan de Rooseveltweg. De Amerikaanse president Donald Trump legt Cuba, Venezuela en Nicaragua nieuwe strafmaatregelen en sancties op. De VS willen de druk verhogen op Havana om de banden met de regering Maduro te herzien. Volgens de regering Trump helpt Cuba onder meer het Venezolaanse leger en de inlichtingendiensten. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.